Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelt. This is how to fasten the seatbelt and tighten it. And this is how to open it. All safety instructions are in the safety on board card, which is kept in the seat pocket. Please read this card carefully prior to takeoff. Gedetailleerde veiligheidsinstructies vindt u op de kaart in uw stoelzak. Neemt u deze kaart voor vertrekken alstublieft aandachtig door. Please adjust the back of your seat to the upright position and fold away your tray table. For safety reasons, we ask you to stow your hand luggage in luggage bins or under the seat in front of you. Smoking is prohibited on board. On behalf of KLM and partners, we wish you a pleasant flight. Ik verzoek u de rugleuning van uw stoel rechtop te zetten en uw tafeltje weg te klappen. In verband met veiligheidsvoorschriften wordt u verzocht uw handbagage in de bagagebakken of onder de stoel voor u te plaatsen. Roken is niet toegestaan. Namens KLM en partners wensen wij u een prettige vlucht. Dames en heren, over enkele minuten zal de verlichting op bordje stoelriemen vast worden uitgedaan. Wij raden u echter aan om uw stoelriem vast te laten wanneer u in uw stoel zit. We maken erop attent dat bij het openen van de bagagebakken onverwachts handbagage uit kan vallen. Graag willen we u wijzen op de voordelen van ons Air France KLM Frequent Flyer programma Flying Blue. U kunt zich ook aanmelden via klm.com of gedurende deze vlucht. KLM is 24 uur per dag bereikbaar via Facebook en Twitter en reageert binnen 1 uur op uw bericht. Ladies and gentlemen, in a few minutes the fasten seatbelt signs will be switched off. However, we do advise you to keep your seatbelt fastened while seated. Please be careful when opening the overhead luggage bins, as luggage may fall out unexpectedly. We would like to draw your attention to the benefits of our Air France KLM Frequent Flyer program, Flying Blue. You can register on klm.com or during this flight. KLM can be contacted 24 hours a day via Facebook and Twitter and will respond to your message within 1 hour. Zou toch grappig zijn, hè?